Radioactieve anti-rimpelcrème. Vandaag zou je het niet meer verkocht krijgen. En als je het wel deed, dan zou je verplicht zijn om alle mogelijke nevenwerkingen te vermelden. En dan zou het wel een hele lange spot worden. Ik ben dol op radiacrème. Wil je weten waarom ik er zo stralend uitzie? De ioniserende werking van radiacrème gaat tot 2 maal dieper in de kern. Het 4 maal verrijkt uranium licht je huid op. En het beschermt 6 keer beter tegen scheurtjes aan de buitenkant. Radiacrème, nieuw van een Laboratoire Diange. Opgelet, geen langdurig gebruik zonder medisch advies. Ook kortstondig gebruik wordt afgeraden, want het bestanddeel radium is uiterst radioactief. De bij radioactiviteit vrijkomende straling kan chemische veranderingen veroorzaken in materie en dus ook in menselijke cellen. In geval van besmetting kan u te maken krijgen met hoofdpijn, maagpijn, oorpijn, keelpijn, spierpijn, hartzeer, maagzuur, O-benen, X-benen, X-strogen, koevoeten, tepelkloven, pleinvrees, jeuk, honger, dorst, ademnood, mond- en klauwzeer, ontstekingen allerhande, niet naar de koor kunnen gaan, niet kunnen stoppen met naar de koor gaan, misselijkheid, braaknek, borsthaar bij dames, veel snot en haaruitval. En niet te vergeten uitputting, concentratieverlies en staar. Radiacrème, nieuw van de Laboratoire Diange.